zal aftrappen, medewerker betrokkenheid. Is dat nou de heilige graal van de veiligheid? Is dat zo? Nou, daar hoop ik eigenlijk met jullie vandaag achter te gaan komen. We komen eigenlijk heel erg traditioneel in veiligheid komen met inderdaad met de regels en hekjes bouwen. Maar eigenlijk hoor je de laatste tijd eigenlijk steeds vaker, nee, we moeten niet meer alleen hekjes bouwen en regels verzinnen. We moeten mensen gaan betrekken. Highly engaged people, dus mensen die echt gemotiveerd en betrokken zijn bij het werk wat ze doen, dat daar 48% minder ongevallen gebeuren. Daar ben je dus niet mee eens. Daar ben ik het niet mee eens. Kan je dat toelichten? Hè? Dus jij neemt dus een van die medewerkers, ja, die vraagt dat jou stil, betrokken zijn en blijven, kost mij een hoop werktijd. Ja, omdat betrokken zijn en blijven, dat is nodig om samen te kunnen werken. Betrokkenheid, ik moet nu overwerken en om te laten zien dat ik betrokken ben. Ja. Na de werktijd moet ik ook nog even blijven om samen gezellig een borreltje te doen. Ja. Volgens mij gewoon veel tijd door. Ik doe mijn werk en ik ga gewoon lekker uit. Kijk, ik wil af van regelgeving en ik wil liever afspraken maken. Aan van zo. Als ik daar naartoe kan werken, waardoor het vanuit. Daar wil je altijd naartoe werken dat het vanuit de mensen zelf komt. Dat heb je natuurlijk het allerliefste, want dan is het echte veiligheid. Dan zijn ze zich bewust. Als de medewerker die 5 keer weer omstelt, daarvan is de betrokkenheid dusdanig hoog dat je daar altijd energie moet steken. Dus dat zijn de mensen die moeten? Ja. Ja. Omdat je op het moment dat je per definitie al iets zegt, joh, kijk er niet naar, dan ga je die betrokkenheid hebben verklaren. Dan gaat iemand ook niet meer nadenken over van, hey, wat kan er beter. Dus ik vind dat je elk voorstel, elke suggestie, die moet je gewoon serieus nemen en moet je naar kijken. En dus, ja, dan zet je weer toch aan tot nadenken. Ja, is dit de moeite waard, zeg maar, ja. Van de tijdsvrijplannen komen? Ja, wel afhankelijk van het onderwerp. Dit vond ik een interessant onderwerp. Ja. Zet mij weer tot nadenken. Ik vind het ook mooi om te horen dat de dingen herkend worden, dat dingen anders zitten. Dus goed. Heel veel even nieuwe inzichten. Ook wel mooi om te zien dat er verschillende inzichten van verschillende branches. Ja. En helemaal schitterend dat met elke stelling stond er altijd wel iemand aan de andere kant van de lijn. Ja, dat is gewoon goede discussies. Echt gewoon iedereen wil hoe het kon doen. Ja, dat heb ik nog een aantal keren meegemaakt. En iedere keer is het weer interessant en hoe je toch weer andere invalshoeken, andere. De manier waarop er gesproken wordt, iedereen aan elkaar uitspreken, echt gewoon. Ja, dat wederzijds respect is gewoon echt super top. Dat is top, echt hoor. Wat zeer nuttige informatie meegekregen en wat eye-openers meegekregen. Voornamelijk over het kunnen die verhaal. Daar ben ik echt van overtuigd dat we daar wat mee kunnen in de organisatie.